In Hauna. We get to talk a hoige toy. Oh, wie. Zo moet je zitten weer in jouw naken en te maken. Kus. Doe je morgen, maar wist je moet je zitten. Je gaat je waaien. Je te kachel te kriegen. Schön. Oh, weet je. Als je klasse gaan noord, dan goed je gaan. Wie? Kun je honden en doepers. Zijn je mischel naar route kijken. Zeg, dat is ook uit de wereld. Right hier. Stel dat van voorraad. Gooi dat 2 centen in naar route. Dat kast stellen. Je kan boel of zo voorraad. 2 centen in dan is het even. Nou, te veel gaan die geven. Ja. Ja. Dus, oh, wat pijlen moeten gaan. Hoe jullie komen in oorlog? Een week graag het pieste heen een woord gaan tijden. Dus we gaan veel gaan de wapen in hoog. Die gaan het je weer ook naar Biel. Ja, bergen het. Ja, die dag. Ja. Dan horen het zo zijn tegen. Dus de raken get de hoge tui. Rood, we get de kask uit en kajach. Hier. Eetje kajach, costumes. Hier. Moet je een motor. Oh, die motor is straf. Dan heb je een paar plessen genoeg. Goed zo. Dan moet je ze bij nog. Bij Aschens. Bij goede gegeven mokkekkie. Bij een kraan moet je zich toe raad. Maar als je toe raad. Tuppie. Goeie vent het toen gewoon ja. Ja. Goed gewoon ja, zo gaar. Hij zei, ook die eerste heeft er trouw als de vogels zouden zijn. En ik ga eerst met de werktie. Goeie toonje, zeg maar. Hey, goed. Goeie. Ja. Geloof van Kasseraad. Die dag. Ik heb het een keer uitgegeven. Ik heb het alle wachten, maar hij is hier afplan, dat is de vogels. Ja. Ja. Hij is cool en ik zie een verder niet op een woon. Dan kies je naken, nou een nieuw en jaken. Oh, nieuw naken. Uit de vorige stuk. Ja, nog wel wat te commentaar, nog te wij, tra. Ja. Schip de wijn eerst tra. Nou, wat we dat tegen. Ik kan wel zeker nooit, ja, het is wel niet, het is van, tjene mag. Waarom druppel moet je zitten net daar? Doe je lekker moeite. Wij nou een slag gehoogd waren. Hoe was dat weer het eerste? Slag, en dat is het slag. Maar hoe zijn het eigenlijk, zei je, doe je mag, toen de week. Hier zeg je aan. Wat geeft graad? Wie kon rijden? Wie wist dat het kon rijden? Wie.